Dokkum mat gastvrijer worden. Dat vindt ondernemer Titus Vocht. Begin maart had hij een bijeenkomst door dit onderwerp bedoeld voor ondernemers. Het begint al denk ik bij een stad waar je binnenkomt waar bijvoorbeeld duidelijke toegangsborden zijn. En dat je duidelijk vertelt, iemand komt binnen en dat het niet vies is, maar dat het schoon is. Dat je straten netjes zijn, dat je ook inderdaad even meeloopt. Het zijn allemaal van die kleine dingetjes die het net even kan maken ten aanzien van andere steden of wat dan ook maar, dat je je onderscheidt. De ondernemers vinden de stad al gastvrij, maar reageren positief op het plan. Het is altijd goed om te onderhouden. Ik denk dat het al in die chain zit. Het staat op de borden voor de skippen die de stad binnenkomen varen. Voor de auto's die van de centrale as de stad binnenkomen. Stadgrut, welkom in Dokkum. Ik denk dat wij dat ik zou vieren als mensen in de stad, maar het is altijd goed om dat te onderhouden. Meer gastvrijheid, maar vooral meer toeristen loeken. Onder inwoners van Dokkum zal het in elk geval net lezen. Bijvoorbeeld als u ergens heen moet of zo, dan loop ik toch even mee. Ja, dat heb ik wel een paar keer gedaan, ja. Meestal ben heel gastvrij en ben al gewoon bij elkaar. Blutsen bij elkaar.